Ja, je vond een auto. Het is de derde dag hier in Amsterdam. Door is de derde prijs. Dus 3 afstanden aan. Genoeg truien voor je hoor, hè? Ja, precies. Dat met battery 5. Maar het is even een stuk moeilijker rijden dan juist. Hè. Het is nou wisselend. Zowel het ijs als de wien. En ja, dat moesten we wel even... we moesten heel erg alert schaatsen. En, ja, dan komt er een wienvlaagje en dan wist weer die kant uit duurt en dan weer die kant. Het is echt boetenschaatsen nou, ja. Ja, dan ligt het betekent wel dat je maar als een boordronk kanaal ging en zo'n wetter achterin. Ja, precies. Ja, het spettert omheen, maar ja, je moet het met wand, dus dat is ook wel weer de charme van het schaatsen. Maar ja, ik hoop dat straks wel weer wat gelijk. Nou ja, dat is in ieder geval. Nou ja, dat het voor iedereen ongeveer gelijk is. Dat zou het mooiste wezen. Nog één keer draaien, want dan zit ik goed 3 seconden achter de nummer 1 van dit moment. Dat is goed een maatje, denk ik, op een 5 kilometer. Ja, Sjurt, ik zei het al, het is 4, dat is weer 12 van heel ronde, dus dat kan nog gebeuren. En ja, het is boetenschaatsen, dus het wordt spannend, het blijft spannend tot op de laatste afstand. Wat is nou wel te doen? Ja, nou ja, op zich is 4 wel mijn ding, dus ja, we gaan het zien.